De genomineerden voor beste actrice zijn Veerle Batens, Je hebt altijd een keuze. Altijd! Ga door vrouwen, jij gaat door gepraat. Ga zo voort de klas dat ik haat u! Inge Paulussen, Begin u weer niet over mijn huwelijk met Jean-Claude, hè? Vanaf dat er iets scheelt, is Jean-Claude zijn schuld. Echt, ik ben die koude oorlog tussen jullie, hè? Kotsbeu. Sorry, hè. Barbara Sarafian, Tine Embrechts, Don't shit where you eat. Wat? Je doet geen kaka waar dat je eet. Verstaan? In Afghanistan een Kon er ding. waarschijnlijk niet anders, maar hier gaat het niet. Dames en heren, en de winnares is... Ah, Josje van K3. Sylvia Christel. Dora van der Groen. Ik zeg niks. Het is nog heel bruisend in leven, Marcel. Het zijn allemaal fantastische namen, maar ik spring een gat in de lucht, want de winnares is Tine Embrechts! Tine Embrechts schitterde in Quiz Me Quick en Tegen de Sterren op. Het alter ego van Gwendy en Dana Winner mag dan ook terecht haar eerste Vlaamse televisiester in ontvangst nemen. Dankjewel. Ik ben een beetje van mijn melk. Ik heb nog moeten spelen vanavond. Ik ben hier 2 minuten geleden binnengekomen. Dankjewel, Bart de Pauw, voor het fantastische scenario. En voor het vertrouwen. Het feit dat je de rol van Gwendy geschreven hebt met mij in gedachten, dat vind ik zo'n grote eer. Dankjewel daarvoor. Dankjewel, Jan Matthijs. Ik weet niet of hij hier is. Voor uw liefdevolle regie, de rust die er altijd was op de set. En de tijd vooral die je hebt genomen om rustig alles voor te bereiden. Ik denk dat dat zijn vruchten wel heeft afgeworpen. Dank u wel, heel de ploeg, heel de crew van Quiz Me Quick en de cast, alle acteurs. Ik vind eigenlijk dat ze het allemaal verdienen om hier te staan. Het was echt een feest om met jullie te spelen. Ik wil in het bijzonder Tom Oudenaard bedanken. Met een Luc, met een Bolle. Dat je mij het Lokers hebt bijgebracht. Ik wil ook de ploeg van Tegen de Sterren op bedanken dat ze mij geadopteerd hebben dit jaar. En ik wil toch ook wel mijn geliefden en mijn familie bedanken dat ze mij altijd gesteund hebben, vooral praktisch, want het is niet zo evident om het moederschap te combineren met deze job. En ik wil deze ongelooflijke prijs opdragen aan de 2 meest fantastische kereltjes die ik ken, aan mijn 2 zonen, die er nooit een punt van maken dat de moeder altijd weg is op de meest vervelende momenten. Dus Louis, Oscar en Emilio, als jullie nu nog kijken, kruip maar in jullie bedjes. De mama gaat misschien al een heel klein beetje feesten, maar het echte feest houden we morgen in de living, dus zet de kinderchampagne maar klaar. Dank je wel.